Mm. Salut ja, de video wie op Woestenplein van Mrs. Plein. Ons kan gaga op YouTube vandaag. Zoals je bij die nongelosers in de outloos geweest. Ja, en waar dat van die Krassenpark. Maak vol. Als ja, alles op YouTube vandaag. Ja, ik maak je voice live aan TV. Dus je kan zien als het op de hoogtepunt van Mrs. Plein vandaag. Ja, en daar. Hier zie je jullie vals bij. Jullie vals bij, broer. Jullie vals bij. Amas kan gaga. Naar mij toe komen. Oh, ze zitten. Oh, ze hier bij Rocksteentje. De upper class. Here we go free and we go wide. We lick the dicks till they slide. Wow, wat hij broer. Hij Place, zegt. there's a place where we go boss, we make it ruk. We do it on a list. Yes, is what I Wat dat van die Krassenpark is gekregen dat je nummer. as Mr. Oké. Khan's dochter. Nou, ik ga niet nummer koppelen. Nummer is Warta. Warta zelf. Ja, en kijk, je gaat zien, dus hier bij het hoogste punt. Daar is een kakbaal, dus je kan krijgen. En die mensen van Engels, dat is een soersplant. Daar is een nummer. Baie prachtig. Hier. You don't get any better than this. No, you don't get any better than this. There's Table Mountain in the background, yeah. Table Mountain. Muizenberg, you know. Constantia. Wester fucking Falls bij, ja. Ja, die mensen zelfs het fokkelus en alles. Voor de top, alles. Ja, maar gloe, ja. Daar is ook een veld van de Rocklands, ja. Als het een bed hier, man. Allemaal dan is bed hier. Allemaal dan schiet elkaar frik. Nee, als je zoende, man. Die vierde hier zo. Ja. Oké, ja.